Afghanistan even naar hoe die meevechten met voeding. En ik denk dat gewoon niet mee. Ja, PKK wordt in Duitsland en in Turkije als organisatie gezien. Dat betekent dat je meevecht met de PKK betekent iets. Dat dat dan niet strafbaar is, dat je dat niet deelneemt. Er zijn allerlei vragen die nog wel. U zegt heel best vreselijk voor een inperking van de meningsuiting. Maar die gaat zitten wel in. Dat is een gebied, maar als je hier eenvoudig kijkt vanuit het oorlogsrecht, gaat het erom. Als je strijdt, en los van hoe je strijdt, ziet er wat kosten staat. Als het gaat om schuldige burgers, dan is het per definitie niet kans voor iedereen. En ik denk dat daar weer als het goede tijd wordt. Als het goede tijd is, de mensen van het leven in de strijd, is dat per definitie niet de stad of feit. En via die redenering is het misschien makkelijk. Ja, inderdaad, dat het zou worden, maar ik ben echt veilig voor het moment. Wanneer weet je daar ook tegen? Op het moment dat de bemanning die meer ondersteunt in het varen moet concentreren op het zelf. Dus als wij ook informatie voegen, dan tegen de moeder. En op het moment dat zij missteken, had ik wel door dat de moeder zeggen ons toekomst niet vertellen. Dus op het moment dat jullie reacties aan moeten trekken uit de leven moet komen, dan is dat wat gebeurd. Zal ik wat ook echt? Heeft hij nog wat uit? Het bleef drijven en na een uurtje kwamen er echt veel voor de bevolking aan het doen. Je hebt een tijdje nog te boven gezeten op een stukje privégevallen. Dubbelt het ook van, zal het blijven idee of zal ik dat afgaan? Ja. Wanneer was voor jou het moment duidelijk dat je, laten we zeggen, die veilige boot, alle veilige boot moest verlaten en moest gaan zien? We zaten eigenlijk op een klein reddingsbootje, inderdaad, de helft van een klein reddingsbootje en de andere helft kon ik ook staan gaan houden, omdat je van die half zinkende boot. En ik wilde eigenlijk al vrij snel, toen het licht werd, zagen we de schaduw van een eiland en toen had ik al vrij snel iets van, ik wil gewoon gaan zwemmen, want hier zijn geen andere boten die op zand stomen, ik heb niet in als andere boten gewaarschuwd zijn, dan zijn we op zee zitten. En ik kon nu als niet op deze boot blijven wachten en wachten eigenlijk op niks. Of ik kon in ieder geval proberen om dit begint te worden om kopen te doen. Maar dit is het volgende bord? Ja, dat is het eigenlijk. En was dit ook de afstand dat u zat? Dat is een heel moeilijk in te schatten, want je ziet het eiland en het is wel helder, juist omdat het zo helder is, weet je, kun je als een best inschatten. Maar ze vertellen wel, toen ze in de morning zei dat de boot waar ik op zaten, dat het 3 uur varen was naar het eiland. Maar dat is ook een schatting dat ze ook goed gemaakt is. Nou, dan spring je in het water. Na die afweging, hoe moet je uiteindelijk gesprongen worden? Ik denk dat ik ongeveer 7 uur zo. En is er nog moment geweest dat je halverwege dacht, als het nog niet gegaan was, maar op die boot gebleven? Nou, het was eigenlijk zo dat we in de ochtend, er stond een beetje een discussie in de groep om te helpen bij de grote boot blijven en andere wilden gaan zwemmen. Ik wilde dan gaan zwemmen, maar eigenlijk de meerderheid wilde bij de boot blijven. Dus ja, ik vind het heel tegen om bij de grote boot te blijven, want het is ontzettend koud. Dus ja, ik was eigenlijk heel erg blij, maar het was voor mij een geruststelling dat de grote boot weer ging zinken, dat er geen andere keuze was dat we naar het eiland toe moesten. Voor mij was het een soort van bevrijding dat ik mocht gaan zwemmen. En het zwemmen vond ik eigenlijk fijner dan dat de hele dag wachten op die boot en alleen nog moest over de ogen heen gaan. 7 uur, hoe kan je nou 7 uur zwemmen? En ik denk dat het gewoon een soort van adrenaline is geweest en ik moest naar het eiland toe en ik was geen andere keuze. En het enige wat ik kon doen was om blijven zwemmen. Was je niet bang voor haaien? Op het moment dat ik inderdaad wel gezegd dat ze er bang voor waren en vooral natuurlijk zonder dat ik een been. Dat wist op dat moment niet, maar ik kon alleen maar met het Met hoeveel mensen zwom jij naar het eiland toe? We begonnen met z'n 5, maar ik heb goed een keer gezwommen, dus ik wist al dat ik goed kon zwemmen.